dan jouw probleem, niet de mijne. Beetje bovenmenselijk. Hoezo beetje bovenmenselijk? Ga je nou ook gelijk beledigen? Vandaag gaan we prank call doen met random woorden. Kijk wie het gaat winnen. Goedenavond mevrouw, zou ik u wat vragen mogen stellen voor de rolstoeltennisvereniging? Nou nee, doe maar niet. Oh oké, ja want er is heel veel strijdgevoel bij en daarom vragen we ons af wat de mensen er nou van vinden. Dan kunnen we de lijst afvinken. Nou dan kan je beter met jongere mensen, niet een vrouw van 85, hè? Oh sorry mevrouw. Oké. Dag. Veel succes. Goeie, mooie stad, drie woorden. Ja, oké, drie woorden had ik. Toch wel. Nu ga ik hem overtreffen. Maar de vrouw was 85, dus mij. Volgende. Oh, ik vind die wel spannend hoor. Ik vind die wel spannender dan jij vindt. We hebben nu iemand uit Amersfoort gevonden en kijken of Finn over de drie woorden heen kan komen. Ja? Goedenavond mevrouw, ik had een vraag. Ja? Heeft u toevallig... Spreek ik? Wat zei u? Met wie spreek ik? U spreekt met Pieter van Hoorn. Ja. Heeft u van gehoord van de kristallen? Nee, maar dank u wel. Geen interesse. Oh, dank u wel. Fijne avond. Ja, helaas kwam het verkeerd over. Ja. Goedenavond mevrouw, met een nieuws van de Bataviawerf. Mag ik u wat vragen over de zeeoorlog? Nou, ik woon hier helemaal niet. Ik weet niet, maar eventjes... Dus ik weet het helemaal niet van de taak is, dan ik weet er niks van. Oh, bent u er wel eens geweest? Want we zijn nu bezig met de resignatie. Nee, ook niet. Oh, dus niet lineair of zo? Zeg u? Nee, over de beeldenstormer. Nee, ik weet er niks van, eerlijk gezegd. Daar had ik ook niet veel tijd, want ik ben met de kinderen bezig. Ik ben hier maar voor de oppas, dus ik weet, ik kom hier niet vandaan. Oh. Ja. Oh ja, lekker totaatje. Ja, maar dank u wel, dan vragen we iemand anders uit Lelystad. Ja, prima. Oké, doeg. Met Jenny. Goedemorgen Jenny, komt u uit Bordeaux op bezoek? Sorry, wat zegt u? Vragen u iets uit vertrouwdheid? Nee, ik heb hier geen zin in, zeer aan de telefoontjes. Nee, sorry, spijt me. Bent u gelovig? Ja, dat ging fout. Eén prins. Vereniging vakantieherinneringen, u spreekt met Bart. Ja. Hallo, ik heb een vraag over vakantieherinneringen, dat was denk ik al duidelijk. Zou ik u een paar vragen mogen stellen? Dank u, nee. Gaat niet zo lekker met Thorsten. Hello darkness, my old friend. Nu ga ik kijken of ik kan verbeteren. Hallo. Goedemorgen mevrouw. Zou ik u wat vragen mogen stellen uit naam van Vereniging Disney Club? Wat zegt u? Zou ik u een paar vragen mogen stellen uit naam van de Vereniging Disney Club? Nee, dank u wel hoor. Maar we moeten iets programmeren en we vragen dus mensen om ons te helpen. Nee, dank u wel hoor. Dag mevrouw. Dag. Zo, je bent transgender geworden mensen, wist je het al? Kip. Hallo? Goedemiddag, u spreekt met Rogier van Vereniging Gelukswens. Ja? Zou ik u wat vragen mogen stellen? Nee, ik heb geen interesse. Oh, het gaat over de ganzenpas. Ja, maar ik heb geen interesse.
voel me wel een beetje aangevallen. Dat is dan jouw probleem, niet de mijne. Beetje bovenmenselijk. Hoezo beetje bovenmenselijk? Ga je nou ook gelijk beledigen? Nee, maar... Als mensen geen interesse hebben, dan moet jij gelijk beledigen. Het is vlasharig. Ja? Nou, dan doe ik wel weer aan zelfopoffering. Dan doe dat maar. Ja, dan gaat u wel in de vervanging. Doei! Nou, dat is leuk. Leuk. Hey, Boze en Jakje, toch veel leuker. Ja, de woorden kwamen wel perfect achter elkaar overheen, hoor. Nu ga ik iemand bellen uit Heergewaard. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij hebben... Heeft u tijd voor een fotoopname? Wat? Wij zijn van vakantie.nl en we hadden een vraag of u daar zin in had. Goedemorgen. Goedemorgen. We hadden een paar vragen over opstromen. Over opstromen? Ja, dat gaat over biologie, zoals vetvorming en dat soort dingen. Weet u daar toevallig wat van? Nee. Maar wel toevallig nog van haring, zoals de holmops? Nee. Heb u al een goed nummer gebeld of niet? Ja, wij bellen mensen juist... Rendel mensen, om te kijken wat de algemene kennis van de Nederlander is. Oké. Want kan u me wel vertellen over de spadensteek? Nee. En weet u wel wat een voorhengsel is? Nee. Oh. Gaan we even naar een ander woord zoeken? Nou, wij doen een onderzoek over de kennis van algemene Nederlander over woorden zoals partijganger en dat soort woorden. Oh, nou, maar ik heb geen interesse en ik ben druk bezig met het eten maken, dus sorry. Oh, sorry, dank voor de tijd. Fijne avond. Fijne dag. Nou, dat ging nog wel aardig. Weet je, ik moest je een compliment geven, je hebt het slim gedaan. Mag ik u wat random woorden vragen? Ja. Voor een onderzoek, voor het algemene kennis van Nederlanders. Goedendag, met Arnold van Lifetime Productions. Ik heb een vraag, wij zoeken nieuwe figuranten. Ik heb even geen idee waar het over gaat. Wij zijn van een hoofdstudentenorganisatie. Die producties maken. En we maken nu een nieuwe productie over, het is een internetreclame over gluten. Maar hoe komen jullie aan dit telefoonnummer dan? Oh, u heeft u toch opgegeven voor figuratie? Ja, dat was ik denk niet zelfs. Mijn dochter denk ik geweest. Voor de Bergscholengemeenschap was dat. Oh, ja, dat zou wel kunnen. Ja, nee, dat is mijn dochter. Nee, oké. Okay. Nee, dan snap ik het weer een beetje. Het is even... Oké, ja, want nu zoeken wij dus figuranten voor de scène met een gymnastiekleraar. Ja? Yeah. En het is allemaal goed georganiseerd, we hebben buitenverlichting en alles. En wat er dus dan gaat gebeuren, er komt een panieksluiting en dan met die gluten gaat het geleidend, wordt het overgebracht naar een huurmoordenaar. Ja, het is een heel leuk verhaal eigenlijk, maar we zoeken dus nog figuranten. En waar wordt het opgenomen dan? Ook bij de BSG of? Ja. Dat zou zijn op 10 juli. 10 juli? Ja. Ik ga even mijn dochter vragen ook of jij toch nog een keer wil figureren misschien op 10 juli. Pak even de kalender. Oké, ja, ze zou dan graag samen met de vriendin willen, anders vindt ze het wel weer een beetje spannend. Oké. Okay. Een of ander lunch. Tijd ze? Die had handen. Lang handen, die had ze ook opgegeven. Maar... Oh, die is boven. Ga even kijken. U moet wel een bezem meenemen. Sorry? U moet wel een bezem meenemen. Dat is wel één ding die elk figurant mee moet nemen. Een bezem moet ze meenemen. Als het kan, een bezem mosgroene kleur. Dat moet wel lukken, een bezem. Ja. 10 juli.
Ja, het is van de sectie van onze HAVO-examenklasse nog. Sorry? Ja, van de sectie HAVO-examenklasse. En we krijgen als het goed is misschien ook nog televisies in tijd. Ja, het klinkt wel heel leuk, maar ze weet dus niet of ze kan. Dus ik denk, want welke tijd... Ja, we hebben twee opnameperiodes en dat is van 9 tot 12:30 en van 14:30 tot 6:00. Nee, dat redt ze sowieso niet dan. Nee, dat redt ze niet. Nee, ze zit met de toets. Ze weet, we wonen natuurlijk niet even waar, dus dan moet ze nog naar Bergen komen. Dus dat redt ze niet. Oké, okay, ja, dat is jammer. Oh, aangezien de vooropzegging hiervan. Nou, oké, okay, dan dank ik u. En nee, misschien volgende keer als we wat hebben, dan bel ik u meteen weer. Maar dan gaan we weer even verder. Oké, okay, ja, heel veel top. Succes. Top. Dank u wel, fijne dag nog. Holy shit. Moet je wel haar bellen, zodat het echt een grapje was. Anders gaat ze echt denken dat nee, echt... nee, natuurlijk niet. Ik weet niet wat erom ging. Ze heeft ze echt gefugreerd van gewoon nu gaan ze daar... Ze heeft zich echt aangemeld om iets in Bergen. Ja, nu zie je als het opeens wat... Nee. Oké, okay, dit was onze video. Like, abonneer. En hopelijk vond je een leuke video. Tot volgende week.